hij? De Lupinhof? Ja? En het is even een hele oorspronkelijk. Spreekers zijn van Calais. Van Calais? En dan zijn we naar Schaarsberg hebben we gewoond. Ook nog? 31 jaar. Toen hebben we in Elburgveld Ja, 20 jaar dat had de ouders van mij ook gewoond. En, bevalt het hier? Mij wel, maar Ja? mijn man kan niet rennen. Nee? Maar ik kan een beetje druk met het hoofd, met de hersens. Ja, ja. Maar u vindt het mooi hier? Natuurlijk. Wat betekent SLV eigenlijk? Samen rationeel verkopen. Het is wel handig dat er winkel aan duur kunt, hoor. Ja, als je mij kreeg gewoon. Als we er ganse spek heen lopen, hoor. We leven nu alles in. Je Ja? rijdt. We rijden oer beneden. Maar dit is makkelijker, hoor. Voor je beker. Ja. Alles op de hang. Het is niet de mooiste wijk voor spekkels. Toch woont u er? Ik woon er wel, ja, dat klopt. En nog steeds graag? Nog wel, absoluut. Ja? Zeer zeker. Ja. Maar het moet wel echt verbeteren. Het moet, moet wel het moet, verbeteren, absoluut. het moet niet minder Het worden. moet niet minder worden. Nee. Nee. Maar wat moet niet minder worden? Waar heeft u het dan over? Nou, heel veel leegstand. Aanmeldingen. Rotzooi, zwerfafval. Dus je hebt de wijk zien veranderen de laatste We jaren. hebben de wijk absoluut zien veranderen dat zie je. Wat is er gebeurd? Nou, heel veel vergrijzing, veel leegstand, mensen die wegtrekken. En ja, veel afbraak, een braakliggend terrein. Hallo. Wat wordt er gedaan? Het is nu 28. En daar Maar dus steeds toen dit ook, hoor. stond ik juist dit op. En steekt mijn opa aan de zijkant. Even kijken. Moet ik even. Ja, ik kom maar wat. Dat is mijn opa. En dat is boven mijn opa, de leraar op de ATS. Hoor. Is genoeg of moet er nog wat bij? Nee. Is goed? Nee. Nou, is dit een regio die enorm vergrijst? Hebben jullie daar nou Ja, last van? heel erg Voor vergrijsd. ons is het goed. Waarom? De vergrijzde klant heeft tijd voor boodschappen te doen. Aha. Dus hij gaat zich oriënteren, hij neemt tijd ervoor. Ik speel daar ook met mijn assortiment op in natuurlijk. Vergrijzing is een zegen? Voor mij hè. Als ik in een moderne wijk zat, dan moest ik mijn filosofie omdraaien zeg maar. Dan moest ik gaan kijken hoe bereik ik die tweeverdiener, hoe krijg ik die Ja. in mijn winkel zeg. Maar als je nou hebt over een behoorlijk vergrijzende wijk, hè? Ja. Pas je daar dan ook het assortiment op aan? Wij proberen het assortiment zoveel mogelijk aan te passen aan de klant zelf. Ja. En welke typische producten horen bij de oude vandaag? Koekjes? Koekjes? Ja, toch wel. Ja, ik zat te denken Fruit. aan kersenbonbons. Die heb ik ook. Wat is het populairste product onder de 65-plussers? Hoefkaas ook. Nou, ik gisteren het recept opgezocht om het zelf te maken een keer. Ja? Maar de ingrediënten ken ik die allemaal bij de vliegen. Ja. Dat is geen probleem. Kaartjeskop. Ja, Ja. geen probleem. Goed. Straks zit... Oer. Nee, oer. Oh, oer is voor de binding. Een mobiel. Redelijk. Alsjeblieft. Van die cool? Hallo, je bent de Willem-Sophie? Willem-Sophie gewerkt? Nee, Domineaal, kerkhof. Maar helemaal ongegrond. vanaf zelf. Nee, dat is ja niet. Bovengrond. Bovendien is het minder, hè, bovengrond. Nou ja, maar Botox, hoor. Ja, wenn ich die Probleme da suche, ich bin froh, dass ich das auch. Ja, goed dat ze gesloten zijn te koelen. Ich muss der 50 Jahre jeder geschlossen sein. Ja. Kun je lezen? 3 gebakjes. Jazeker. Waarom Vandaag 3 één, mevrouw? morgen één en zondag één. Oh. Goed hè? Maar de weten mensen alleen zijn of zo. Maar het gebeurt dat de mensen dat, zoals we vaker horen, dagenlang dood in huis liggen. En niemand vindt ze. En is dat gebeurd hier in de wijk? Dat is al 2 keer gebeurd. 2 keer al? 2 keer al, ja. Heeft, Heftig. heeft u zelf meegemaakt? Dat heb ik zelf meegemaakt, ja. Hoe? Een meneer die zat voor het raam op de bank, die was overleden. Maar die was inderdaad die morgen pas overleden. Dus, maar die reageerde dus nergens meer op. Die bleef gewoon zitten en ik heb de politie gebeld. En één meneer die kon gewoon nergens naartoe, die had maar 1 been. En dan ging ik altijd een briefje halen, bestellingen naar binnen brengen. En die maakte op een gegeven moment 2 keer achter elkaar niet open. Ja, dan weet Ja, u en dan niet. ga je nadenken. Dat is wel een huur, wat?